Op 19 september 2010 werd de 25e editie van de Groene Campus Halve Marathon georganiseerd door de Lopersgroep Deurne. Met de steun van veel vrijwilligers en sponsoren werd opnieuw een aantrekkelijk programma samengesteld. Scholieren, recreanten en lopers van allerlei verenigingen uit Nederland, België, Tsjechië, Rusland en de VS hadden zich ingeschreven om deel te nemen aan de verschillende wedstrijden. Op vrijdag en zaterdag voorafgaand aan de wedstrijd arriveerden al de eerste deelnemers en officials. In de Bed and Breakfast van Pieter en Mariet zijn ook dit jaar wedstrijdleider Harry Dirks en zijn vrouw Annie ondergebracht. Het bijzondere is, moet ik niet opscheppen, maar dat is de goede organisatie. Als ze afspraken maken, komen ze die na. Dat heb ik niet bij iedere wedstrijd. En de sfeer rondom het hele gebeuren met de muziek en dergelijke is prima. En alles is heel goed geregeld. Al vroeg in de ochtend van 19 september is Fred Kanters met een aantal vrijwilligers bezig om de markt en omgeving in gereedheid te brengen voor het sportieve evenement. We vragen Fred wat er zoal moet gebeuren om deze dag te laten slagen. Er zijn al een paar maanden voorbereiding in ieder geval. He, sowieso. En het is even een paar maanden van tevoren omdat de vakantietijd tussen zit, even de mensen charteren. Ik doe dan mijn eigen stukje van de opbouw hier op de markt. Mannen 6. En die mensen kennen ons allemaal en we weten allemaal wat we moeten doen. 7 uur ben ik op de jump. De pieperwagen ophalen en 7:30 zijn de mensen hier. Nou, de rest van de dag is helemaal aan de spandienst. Het is gewoon, ik heb een vrije taak. En dan moet ik eens bij de klokken zijn. Nu moet ik straks de klok omzetten. Als de 10 kilometer lopers gefinished zijn, dan zet ik hem om voor de halve marathon lopers. En als er een lintje verhangen moet worden of een hekje verzet moet worden, dan ben ik er. Een nauw contact onderhoudt de lopersgroep Deurne met de Tegi Lage uit Duitsland. Al jaren worden zij uitgenodigd voor de halve marathon. De lopers worden gastvrij ondergebracht in basisschool De Brigantijn. We vragen voorzitter Jurg Winter van Tegi Lage hoe dat contact ooit tot stand is gekomen. We hebben die kennengelernt, die Deurne, als we voor 21 jaren het eerste Mal onze staffellauf van Lage, onze Heimatstadt, in onze Partnerstadt naar Engeland, naar Horsham, gemacht haben und auf dem Weg Zwischenrast in Deurne gemacht haben und auf dem Weg und der Suche nach einer Übernachtung auf die LG Deurne gestoßen sind und seitdem diese Kontakte regelmäßig pflegen, dass ein Besuch zu unserer Veranstaltung in Lage beim Sportverein stattfindet und wir zum Gegenbesuch immer eingeladen sind in Deurne zum Halbmarathon. Martin Reinders, oud-directeur van de Brigantijn, zorgt ervoor dat de Duitse gasten dit weekend niets tekort komen. Hij bezorgt hen zelfs de voetbaluitslagen van die dag. Maar dan, dat was een riesenmatch. Dat was Stuttgart, Borussia Mönchengladbach, 7-0. 7-0. Am Ende nog 7. Ja, een Holländer wist alles immer besser. Ja? Sportcentrum De Wiemel functioneert die dag als inschrijfbureau voor de wedstrijd. Voor de eerste keer in de 25 jaar halve marathon zal vandaag gebruik gemaakt worden van de zogenaamde chip timing. Een manier om elektronisch de tijden van de lopers vast te leggen. En dan trek je hem gewoon aan, hè? Ja. We spreken hier ook even met Frans Looyen, een deelnemer uit Lanaken, België. De halve marathon vandaag die doe ik als training in voorbereiding naar de marathon van Chicago binnen 3 weken. En mijn streefdoel is vandaag 1:20 en mijn doel in Chicago is 2:50 te lopen. Op een terras aan de markt zijn intussen een aantal mensen van Tourclub het verzetje verzameld, maar niet in hun wielrenuitrusting. Wij doen de posten bemannen op hoeken van straten dat de lopers er veilig door kunnen. En dat doen we eigenlijk als tegenprestatie, omdat wij als wielerclub bij de lopersgroep te gast zitten, het hele jaar door koffie krijgen en een onderdak hebben. Dat is leuk, hè? Bij plein 5 treffen we de deelnemers uit Tsjechië. We hebben al 10 jaar komen ze hier. Ja. Tsjechië. En elke keer met de beste lopers, hè? Een uur, 8 minuten. About 8 minutes. Is goed lopen, deze wedstrijd samen met de man
is better for good laufen, for good tijd. Is besser. Van harte welkom bij alweer de 25e editie van de Groene Campus, de halve marathon hier in Deurlijk. De scholieren hadden de mogelijkheid om deel te nemen aan de 600 of 1200 meter Rabobank scholierenloop. Ben rustig en ben nog eens rustig en doe het heel op je gemak bij de start. Verder stond er de autoren van de Putten 5 kilometer centrumloop op het programma, de Flint 10 kilometer business run en de Groene Campus 10 kilometer centrumloop. Het hoogtepunt van deze dag was de Groene Campus halve marathon. Meneer 38, u gaat zich melden bij de jongens van Checktiming. U en je plaatselijke favoriet op nummer 3 op dit moment, John Philipsen. Doorgaan, John. En daarachter een peloton met onder andere Ryan Mobile. En het is onze Tsjechische vriend, dames en heren, op kop. De man die vorig jaar hier won, die staat nu ook hier. Die komt als eerste binnen met startnummer 359. En in tweede plaats, hartstikke goed gevochten, hartstikke doorgelopen. En toch gooit je het weg van Harm Sengers van Atletiek Eindhoven. Wat is your time in de marathon? Een goed wedkamp. Alle leute ganz viele machen snel. De laatste lopers worden door het publiek met applaus ontvangen. In de hal van het gemeentehuis worden alle deelnemers na afloop van de wedstrijd ontvangen. Hier worden ook de prijzen voor de verschillende wedstrijden overhandigd. Bijzonder is de Maria Bouwmans Award. Die zal gaan naar het team met de beste uitstraling. De Award 2010 Maria Bouwmans is gewonnen door, en geef ze een groot applaus, de gemeente Deurne. Een aantal gasten en genodigden eten samen van het buffet in het gemeentehuis. Voor alle vrijwilligers van die dag en hun partners is er in de potdeksel een buffet ter afsluiting van het evenement. De organisatie mag terugkijken op een fantastisch geslaagde zilveren editie van de Groene Campus Halve Marathon.